Als je de aanroende weken het maaitijdsgevoel nog net handhaaft, dan krijg je dat bij Sint-Dajers Joet. Volop zinnen. Oké, de temperatuur is dan nog wat aan de lege kant, maar het viel de volle warme aan. Een prachtig blauwe lucht, schitterend waar. En van dit soort dagen kunnen we er meer hebben. En we hadden de aanroende dagen al de meeste zinnenhand van Nederland en het wie het best. Wel, joen en vannacht. Ja, dan is het gewoon winter. Dan heb ik ons op mist, staan er gewoon vooral letter vannacht. En de temperaturen, die liggen tussen de 0 en de -3. Maar dat zou ik samen -4 willen kennen in het oosten en het zuidoosten. Er is geen wind, haast geen wind. Zeg maar, het is op de meeste plekken niet stil waar. En daardoor ontstiert die mist dan ik en heb ik ons ik nog eens een keer op gledens. En dan Monodai. Het wordt Monodai maar op een nij flink wat zinnen. Er komt staan gewoon alles even wat bewolking, vooral in de midden. En de meeste zinnen denk ik in het zuidoosten en oosten van de provincie. Via dus een temperatuur zit tussen de zon en de 9 graden. En de wind, ja, die komt morgen uit verschillende richtingen en die zal zwak op zijn heegst matig wezen. In de nacht naar Manje dan nog altijd een kans op 1 of 2 graden frost en dan sjuggen we fruit. Manje, een droge dag, temperaturen om en bij de 9 graden heen. En tiesje is een bui of een buiken, waasje, ik betieden wie het waren, maar de zinnen op deze dagen er ik nog bij. En de temperaturen blijven dan om en bij de 9 graden liggen, zo om en bij 9 misschien opplakken wat zien. Het waait wat meer en de wind ziekert wat meer het westen en het zuidwesten en zuiden op. Nou ja, we met de Manje, maar weer even in het waarsje.